Ik heb weer een beetje molken voor haar Yveske. Yveske! Yveske! Hey. Kom maar. Yveske en Rijntje. Hoi. Wonder, Sally, Uniek en Coralle. Kom maar. Hallo? Yveske, kom! Zeg ik nou gewoon? Hey. Nou. Nou, doeg! Ja, ik rij een 2-3 volt gewoon hier los. En dan hou ik het ook uit. En dan gewoon. Nee. Goed zo. Goed zo. Marije. Met Yilda Sorrow. That's her. Dit is de eerste keer dat ze los is, Judith. En dat gaat hartstikke goed. Volke Marij, met Ginny, Oda en Hester.
Hou mooie verbinding weer. Goed zo. Goed zo. Kom door. Pak. Goed zo. Bravo hoor. Oh, braaf. Wat was dat? Een blaadje? Nog gewoon doorstappen. Het klonk als lag er een blaadje, maar dat ze daarop stond. Kijk, nog een keer. Goed. Goed, braaf hoor. Dit is Mathilde. Die doet het ik heel goed. Ze is moe. Het is helemaal leeg. Goed gedaan. Het is echt helemaal leeg. Mag je dit draad wel zo scheef over doen hier naartoe? Kom. Ja, hey. Ja. Maar. Senna. Hey, kom. Hallo. Esther. Ja, hop. Kom op. Dat is Mathilde. Marije. Geertje. George. En Ginny. Yellow. Mathilde. Yvonne. Jacobien.
Wimmy. Ik denk, wat gebeurt er? Frida draaft in één keer vet. Maar Johnny komt er aan. Glendy en Mario. Kijk, krijgt je weer hem niet in. En Mario is steeds heel blij. Peach. Kom eens. Stacy. Hallo? Hey, Mario. Ligt Johnny best al. Spidey, Bjarni, Uniek. Joeke. Korallen is al wat heerlijk. Heerlijk. Even hinderrijden. Of net, Uniek. Blijft een mooi t-shirt. Ja. Korallen. Dat is denk ik wonder.
Rijntje en Yveske. Sally. Oh. Dus. Spidey. Ik krijg alleen maar in de webbest. Dan gaan we naar de orenhinders. Oh. Wendy, Peach, dit is Mario en Daisy. En Joeke. Joeke is op ziek. Nee. Het lachje wat erop weerkaatst. Jammer. Ik ben weer blij. Bjarni is blij. Hoi. Mathilde. Joep. Hey Joep.